12 steencaravans binnen Delzet op het terrein van het bestaande AZC in Burgum. Luxe sjucht het er net uit, maar efficiënt in de opvangbol. Zondag mensen, benamen uit Syrië, had je tijdelijk een plak van. We mogen ze net veel meer van het COA, dat had te krijgen, maar privacy. Voor wethouder Doeke Fokkema is het haast vanzelfsprekend dat de neetopvang je komen zou. Er wie al een afspraak met u om, er zitten nu 450, om dat permanent naar 600 te brengen. Dus weet ik wel logisch dat ze eerst bij u kwamen, zeiden van wat kan er tussen nog regelen worden. In rap tempo binnen de neetvoorziening uit de groenstamt. De beelden van de vluchtelingen die alle dagen voorbij komen, zorgen voor begrip en draagvlak in de gemeente, zei de wethouder. Nou is de neet heeg en dat zeggen mensen. Dus ja, dan is het logisch dat wij zeggen van wat kan je die extra dienen worden. Nou doe je hem dit extra, er komen 150 mensen hierbij, maar zul je me nog meer van? Vierde in het dorp die in de gemeente liggen? Nou, we hebben die vraag ik vallen onder de gemeente hier en men is bereid om u te ondersteunen als college om te zien van waar is de kansen. En dus wij zijn in gesprek met dorpen wat zo kennen en dat was je wel.